Welcome, dames en heren. This is the full moon Lezing for the STIER MAAGD STEENBOK. It is the month of December and it is the full moon Lezing. Dames en heren, sunrise sign, mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Je hebt mee te maken met de 5 van Pentacles. Nou, de 5 van Pentacles komt op zoiets als moeilijkheid. Oké, nou, de moeilijkheid heeft niks mee te maken met financial status, want your financial status in this month zal best wel goed voor jullie aarde mensen, omdat jullie hebben the infinity symbol of 8. In de gelukshuis, jullie hebben de energie van de magie, dus dat betekent dat het heeft niks mee te maken met financiële moeilijkheid, maar misschien moeilijkheid in onder deel van je leven. Voor sommigen van jullie, het heeft mee te maken met de 7th house. De energy of the 7th house is relatie, separation, scheiding, that sort of a situatie, okay? Especially mensen dat gaat scheiden van een water- en weeskal of tweeling, there come some sort of issues and problematic situatie op. Now, for heel veel van jullie, there is some sort of issue with a scorpion, visgrave of scorpion, dat komt op in je leven. Voor sommigen van jullie misschien is een kind, of voor sommigen van jullie, it can your partner, okay? Of een vriend of een kennis. Dus verwacht dat. Sommigen van jullie gaat stevig in je schoenen staan tegen je partner, een ex, iemand dat wordt scheiden of uit een relatie of some sort of a connectie. Now, brace yourself on that. It wordt een zeer positive full moon voor jullie. Dus aarde mensen maakt niet uit. Als je bent een stier, maagd of steenbok, het is zeer positief. We hebben niet zoveel moeilijkheden om te zeggen. There is meer a sort of a flow van energy in a positive direction. Het enige wat je moet kijken is thuis, oké? En voor sommigen van jullie gaat some sort of a good idea over a situatie surrounding house in your house is so. Dus dat is zeer positief. Also we kijken de energy voor de moon rising, dat is mensen dat is geboren tussen 6 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. Verwacht geld terug, verwacht dat geld wat je moet hebben gekregen, of geld dat je moet krijgen, iemand anders heeft genomen, dus geld komt terug. Mensen nou, kom achter met een Romley of boodschap person heeft gedaan, of een visgrave of scorpion. Water en weeskal of tweeling is in some sort of a probleem. Iets is nou boven water gekomen over water. Water en weeskal of tweeling person heeft gedaan. Okay. De waarheid is hier. Dus is zoiets als deze person zit je teken te werken of co-create some sort of a illusion surrounding jullie aarde mensen. En de waarheid is now out. Okay. Succes voor heel veel van jullie op de workfloor. Huge succes. Oké. Dus daar zijn gewoon echt positief, huge succes. Dat heeft mee te maken met werk. Oké, en dat is zeer positief. Heel veel van jullie krijgen some sort of a positive feedback surrounding your work and surrounding communicatie surrounding your work. Oké. Dus dat is positief. Heel veel van jullie hebben de stone of a waterman, weeskal of tweeling. Oké, deze waterman, weeskal of tweeling person gaat je echt steunen. Oké, deze person kan komen op als een vriend of als een good person, however deze situatie is. Deze person gaat je steunen. Dus ik moet best wel zeggen, overal zit jullie aarde mensen in een zeer positieve frame of shifting, zeer positief. Schrijf je nummer op, het is 7, 8 en 6. 7, 8 en 6. Nou, 77, sommige van jullie zijn op de juiste weg, dat is zeer positief. Sommige van jullie vraag jezelf af, is dit de juiste dingen om te doen? Dat soort dingen, het is ja, oké. Dus dat is zeer positief.
een eind komt, omdat sommige van jullie gaat besluiten een einde naar een probleem, een issue, een relatie. Je gaat echt een punt daarachter. Oké? En dat is best wel positief. Je gaat echt een punt achter zetten over een situatie dat was aan de gang. Iets wat je besloten, ja, nou is het tijd om daarachter, een punt achter te zetten, oké? Omdat ik ken een issue dat loopt voor heel lang en je besloten, dit wil ik niet meer even, ik wil hier niet in bemoeien. En ik wil deze issue en deze probleem en deze situatie mij niet volgen. En dus sommige van jullie gaat echt een probleem te heim brengen. Zodra deze situatie volgen jou niet in de jaar 2026. Oké, dus full moon is altijd over issues. Dingen dat je moet echt even nou gaan bekijken. Dingen dat je recognize dat hey, ik zit dus te laten liggen. Maar voor jou, je wil niet dat dit volgt jou naar de volgende jaar. En dat is de reden waarom, oké? Dus dat is zeer, zeer positief. Dus dames en heren, ik hoop en wens jullie een zeer fijne kerst. Verwacht de onverwachte. De moeilijkheid dat jullie sunrise heeft mee te maken de hele jaar. En zullen we oplossen omdat je gaat besluiten een eind te zetten hier aan, oké? Je gaat besluiten een eind te zetten. Dan als we bekijken de energie van de moonrise in mensen, daar is geluk voor allebei van jullie. De energie van de magie in de 9 huis, dat is geluk voor iedereen. Oké, dat is altijd geluk. Wanneer het komt op met werken, daar is geluk surrounding work. Oké, work, zaken, geluk. Oké. Mensen dat was opgelicht of geld dat was genomen of geld dat moeten uitbetalen en het was niet uitbetalen. Ja, dit komt uit waar jullie krijgen geld dat moet aan jullie even uitbetalen. Oké, dus dat is zeer positief. Financially start jullie goed. Er is geen issue, geen kwestie van de situatie. Dus staan stevig in je schoenen en weet dat alles wordt opgelost in de juiste en positieve manier. Namaste.